Welkom bij het programma Gewest Friesland. Daarin laten we reportages zien dat die iets makker waren voor het programma Van Gewest tot Gewest, dat weer voor de nationale televisie. De Friese uitzendingen daarvan die waren meestal maken door Johan van der Zee. En mijn eerste vraag, Johan, is eigenlijk aan die van, doe best een heel soort vreemdsoortige mensen zien in die carrière. Ja, ik zocht ze net op, ja, maar ik kan ze wel zien. De kans het zien. De best een leefhouder van Skilde, of dat filmt ik mooi natuurlijk. Ja. Dat is, en dan komt de landen bij het doekteam Ecuador. Ja. Ja, wat wie dat? Dat wie een man van het eiland die een oud visserschip hier. En dan in duik pakken naar wrakken dukten. En daar een soort lol mee heen. Dus ze kwamen 1 keer in de week ze bij elkaar. Dan dronken ze een pilsje en ze gingen zo nou en dan gingen ze erop uit. En ze wonen eigenlijk ook graag nog een VOC-skip zien komen. Dat had nooit best, maar ze hadden wel een heel soort ding omheen hellen. Ja, maar helden ze daar geword uit? Ja, daar hadden ze geword uit en dat waren ik exposeerd. Hele van Dieren, een van die mensen, die had een camping op Formerum en die hier eigenlijk een soort expositie rond. Er werd een heel soort van die dingen die ze omheen hellen hadden. Te zien wie. Oké. Zien we het eens zien? Het is uit 1993 februari het doekteam Ecuador op te Schelp. Gaat om de hep, hè? Ja, het is een soort verkapte strandvonderij. Ja. Zomer is ja. Combinatie. Het is een soort, een jutter onder water is het eigenlijk. Sinds 1977 heeft Terschelling een duikteam. Het heet Ecuador, naar een van de vele schepen die rond het eiland zijn vergaan. Ja, goedemorgen Brandhuis. We gaan even naar de Oosterom, naar het wrak van de Boetak. Dan zijn we een duurtje weer terug. Nou, dus Brandhuis begrepen hoor, dwars van de Vleugeldam, ankerligger bij de Oosterom 1 over. Het gaat goed met de vereniging. Ze hebben een eigen schip, een eigen clubhuis waar de 50 leden wekelijks bijeenkomen en sterke verhalen kunnen vertellen over alles wat ze in wrakken vinden. Kijk, dit is de waterdiepte. Wat je hier ziet is de zeebodem. En die is 8 meter onder het schip, dus totaal is het 10 meter diep. Hier zit de oppervlakte. En dan zie je dus, hij geeft dus weer wat je op de bodem ziet. En hier zie je dat rare zwarte ding, met die kuil erachter. Dat is het wrak. En dan zie je altijd aan de achterkant van het wrak, dan zie je een slijpgeul. Dus hier kunnen wij gelijk zien als we boven een wrak zitten. Voor een leek is soms misschien wel moeilijk te herkennen, maar wij zien dus aan de kleurverschil hier op het beeldscherm dat dit het wrak is zo. Zijn jullie er ook geweest? Ja, dit is het wrak waar alle beginnende wrakduikers starten met hun carrière. Het oefenwrak? Dit is eigenlijk, uit het hele noorden van Nederland komen hier de sportduikers hun eerste wrakduik maken. Want het is relatief ongevaarlijk, het is niet te diep. Je hebt hier geen last van de zeegang die we buiten hebben. Dus dit is echt een beginnerswrak. Die stinken jongen er onder water, hè? Oh, ja. Wat een lucht. Mooi helder, hoor. Het is redelijk goed zicht, 8 meter. Waar zijn die gaatjes? En hij is bezig met afdaling naar de onderzeeër UB61. In 1917 is hij daar op een mijn gelopen en gezonken, een paar kilometer benoorden Vlieland.
Je ziet hier dus de toren van de onderzeeboot. Het is nog enigszins voor een leek ook te herkennen wat het is. Ja, en je gaat er naar beneden, ja, het onbekende tegemoet, het avontuur. Vroeger was het jutten op het strand, nu is het jutten onder water. Ja, je moet je niet hardop zeggen. En het is een klein wereldje en ja, het is het avontuur. Hè. Wat zit er achter die horizon? Officieel is het van de staat der Nederlanden, maar ik denk niet dat iemand enig belang erbij heeft om zo ook schoenen, waar misschien een Engelse marineman vroeger mee gelopen heeft, om die in bezit te krijgen. Maar hier is het gewoon leuk. Onze gasten vinden het allemaal prachtig om het een keer te zien. Dat aardewerk, dat komt ook van een Duits schip. Ja, het is allemaal... het was wel grappig. Dit was een Duits landingsvaartuig. En daar vonden we een wasstijl vol met dit porselein. En het bakje zeep zat er... Het zeep zat er zelfs nog tussen. Dat is wel grappig. Ik zal het laten zien. Er was een of andere sleutel, is er ooit tussen gevallen. Die is helemaal weggeroest. Maar je kan nog zien, de omtrek zit er nog op. En 1941. Hakenkruis staat erop. Marine, de M van Marine. Voor verzamelaars een zeer interessant stukje. Als je die pijpen ziet, dan zou je denken dat er een VOC-schip in de buurt is. Nou, er zijn wel verschillende VOC-schepen gestrand tussen Terschelling en Vlieland en Terschelling en Ameland. Maar deze komen er niet uit. Deze komen uit een wrak bij Texel. Die hebben we gekregen. Maar we zijn wel bezig bij Terschelling met een onderzoek naar een Oost-Indiëvader. En we denken, in ieder geval, we hebben een bijzonder wrak gevonden wat een Oost-Indiëvader zou kunnen wezen. En we hopen volgend jaar daar een goed onderzoek te kunnen doen. Maar het kan ook zijn door het verplaatsen van de zand op de bodem van de zee dat die weer verdwenen is. Maar is dat een grote droom van duikers? Dat is inderdaad een grote droom om ooit eens hier een heel bijzonder oud wrak met een prachtige lading naar boven te halen. En dan gaat het niet eens zo om de waarde van de spullen, maar om alle dingen op zich die vertellen een boodschap. En dat is prachtig om te zien. We hebben een hele mooie club, alles prima voor elkaar. Door hard werken zijn we zo ver gekomen. En ja, in Amerika de Gold Rush. Hè? Iedereen draaide door en misschien gebeurt dat hier ook wel, dat weet ik niet. Dus ik hoop niet dat we ooit eens rijke dingen vinden. Ik wil liever een thuisje van een visserman uit een wrak halen of zo, of een beetje klussen. Dat is wat leuker werk dan... En jij zoekt al jaren naar goud. Nou, moet je niet zeggen. Jij hebt het niet gekocht. Het waren allemaal een soort souvenirtjes, hè. Een bel, ja. En een lichtje en een fles wodka hebben we er geloof ik uitgehaald. 8? Oké. En allemaal van die flauwekul dingetjes. Souvenirs is natuurlijk wel leuk, maar wat eigenlijk het leukste is vaak de historie van bepaalde zaken die je boven water haalt of van wrakken. Ja. En daar speelt Hille natuurlijk een hele belangrijke rol in om allereerst te achterhalen welk wrak het is. Dit is een Russisch schip, noemen we het hier de OK-18. Hij heette dan OK en hij kwam uit het Russische district nummer 18. Wat weet je er meer van? Nou, die OK-18 is, naar ik meen, in januari 1966 is hij aangevaren hier door een Liberiaans schip, de Flora M, tijdens een mist. En er zat er zo'n verschrikkelijk groot gat in het schip dat ze hebben besloten om hem droog te varen in de hoop dat ze hem later konden bergen. Dat is niet gebeurd? Het is niet gebeurd, nee. Het was zo verschrikkelijk groot gat dat de bergers zagen er geen kans meer in om er wat mee te doen. Dit is het topje van de ijsberg. Want de wens van iedere duiker is dat ze zeggen, viel de zee maar 1 dag droog. Dan konden we alles eens bekijken wat we wisten. Wie weet nou het meest over wat hier op de bodem ligt? Ik denk dat ik het zelf ben. Hille van Dieren heeft al zijn kennis opgeslagen in de computer. Wrakcies heet het programma. Er zitten nu ongeveer 26.000 scheepswrakken zitten erin. Of wrakken zitten erin, of obstakels. Het kunnen containers zijn, het kunnen ankers zijn. Het kunnen schepen zijn, het kunnen vliegtuigen zien. In ieder geval alles wat niet in de zee hoort en aangetroffen wordt, dat nemen we op in ons systeem.
Kijk, we waren zo straks op het strand bij de Oka 18. En dan het type schip, dat was een lumber carrier. Een bepaald soort schip, er zijn maar weinig van gebouwd. Het materiaal waar hij van gebouwd is hout, staal, ijzer. Wat voor soorten lading? Nou, we hebben het onderverdeeld in een aantal dingen. Chemische lading. Bijvoorbeeld dit ding had een chemische lading in, want dat was geladen met kunstmest en teer. Nou hadden we het in het begin over een hobby, het duiken. En dit is professie. Ja, dit is onbetaald werk. We hopen er in de toekomst toch nog wel een deel van de kosten die we gemaakt hebben, dat we die terughalen doordat we het systeem aangeboden hebben aan een aantal instanties, waaronder de Rijkswaterstaat, Friesland en Groningen. Die hebben dus een deel van ons programma dat hebben ze van ons gehuurd. En die werken ermee en die zijn er zeer tevreden over. Nou, is dat niet de omgekeerde wereld? Zou het niet normaal zijn dat een rijksdienst of een provinciale dienst dit heeft en dat mensen die er een hobby van gemaakt hebben daar wat aanvullend werk voor doen? Nou, ik denk het niet, want ik denk je moet toch wel een beetje gek zijn om hier aan te beginnen. De hobbyduikers, op zoek naar bruikbare zaken om mee te nemen, vinden rollen dakleer, geschikt om op het kippenhok te spijkeren. Maar ontdekken tegelijkertijd dat er van een overboord geslagen container weinig overblijft. Als een container overboord gaat en er komt gelijk een zware storm overheen, dan is het 9 van de 10 keer is zo'n ding helemaal aan puin. Dan blijft het skelet waar ze hem aan ophijsen blijft staan, maar al die ijzeren golfplaten die slaan er helemaal af. En dat betekent ook dat als er gevaarlijke stoffen in zitten... Dan komt dat in het milieu terecht, ja. Dit was dus een container. Er liggen eigenlijk bommen in de zee om ons heen. Ja, zeker. Het is een bekend verhaal, tenminste voor de zeelui. Een aantal jaren geleden, toen zijn er een aantal chloorgascilinders zijn er overboord geraakt van ik dacht een Syrisch vrachtschip. Daar hebben ze jarenlang naar gezocht, de marine en allerlei lui. En er zijn ongeveer 50 van die cilinders. Er zijn er ruim 40 van geborgen. Maar er zijn al altijd een aantal van die dingen zoek. En er zijn ze de dood van. Als die dingen boven water komen en er gebeurt wat mee, dan die mensen die dat vinden, die zijn gelijk komen om het leven. Een levensgevaarlijk spul. Betekent het ook dat het duiken een gevaarlijke hobby is? Nee, dat kun je niet zeggen. Kijk, als wij chloorgas tegenkomen, blijven we het er wel af. Eigenlijk zou iedere overheidsdienst die wat met het water te maken hebben, zo'n systeem hebben dat ze altijd weten wat er altijd gebeurd is en wat er ligt. En wat de gevaren zijn. Hier ligt het. Hier ligt het, ja. Jutten onder water, heet het. Ja. Dus ze hellen echt goed ze hellen echt mooie dingen omheen. Ja. Alleen het schip doet het net meer. Ik had het een paar weken geleden had ik het in de krant gelezen. Ze moeten me ophouden, want het schip is net meer zeeweer. Die EQ daar net? Nee. Ja, Dus, maar dan heb je er gewoon een nice keer. Ja, die maar man had wel heel wacht even. Ze hadden geen goud mee, dus... nee. Dit hadden Lutine net leeg. Die hadden Lutine. Ga ik al een keer een programma maken over de Lutine, maar dat is weer een heel verhaal. Ja. Wat zo mooi is, vrij uniek van geweest, denk ik, doe al, zeker in treinen, die onderwatercamera. Maar dat zijn shots van haarzelf. Die hebben wij net uitgelezen. Ik kreeg beeldmateriaal van deze man. Ja. Die zelfs onder water filmen. Ja, want Klaas Knop en Henk Oosterveld, die hadden die beelden ja, maken. Maar dat zijn mensen van de club. Ja.
Maar wat ik net schenk hoor, wie van wat ze er dienen, ze zwommen er maar wat om. Zeg maar. Ja, maar ze zeggen dus ik wil wat wrakken even mee. Maar dat weet ik net helemaal goed meer. Nee. Maar goed, de jutten onder water en een club, een doekteam, mijn eigen clubhuis en mijn eigen skip. Ja. Nou, ik denk dat er komt vast wel weer een nice skip. Dat denk ik ook wel. Het is het eerste mooi om dit te doen, denk ik. Ja. Wat ik vaak het zien kan best in die carrière, dat is voor u onbekende keusters. Ik hier in 1991 nog nooit van Irene Verbeek gehoord. Nee. Hoe kwam je daarmee kunnen? Dat weet ik net precies meer. Zij hier een expositie in Anjem. In de Moon in Anjem, dacht ik. En daar, die opening, en daar zou Douwe Heringa jongen. En ik denk, dat is mooi om dat zien te laten. Haar werk erbij, laten we dat maar doen. Zij had daarna, of vanaf dat moment had ze een atelier en expositieruimte in Oostmaarhorn, even mee aan. Ja. En dat heet Oerka. En de expositie heet Oors. Maar dat is de eerst even een scène, die opening van die expositie van Irene Verbeek in 1991. Stroom als luistepen veelt. 30 jaar geleden schilderde Irene Verbeek op Schiermonnikoog. Ze was 16, maakte portretten van eilanders. Alles is anders geworden. Schiermonnikoog, de Lauwe Zee die dicht is en het werk van Irene Verbeek. Oors. Dat is dan ook de titel van de tentoonstellingen die op het ogenblik op Schiermonnikoog en in Anjem te zien zijn. Mooi wind uit het westen, altijd in de strijd. Dat is mijn loon, mijn vlakke loon. Mooi kathedralen, als enige hechten, en zwatte toren, mooi duvels gezichten. Op verzoek van Irene Verbeek zong Douwe Heringa bij de opening van de tentoonstelling in Anjem. Dezelfde reis weer maatje, moois kwast in een weet van Rijn, als stille groot. Maar eerst wie had het loon, mijn loon maar amper moed. Dat is mijn loon, mijn vlakke loon. Douwe Heringa zingt in het Fries helemaal op zich. Het is een op zichzelf staand iets. Het is niet een vertaling van Jacques Brel. Ik vind dat hij zich daar helemaal ingooit. En op dat moment is hij Douwe Heringa. En dat vind ik ontzettend knap. En natuurlijk ook omdat hij in het Fries zingt. En omdat Schiermonnikoog vroeger nog meer Fries was. En omdat mijn atelier ook in Friesland zit, vond ik dat een prachtige combinatie. Mooie lucht zal leeg, dat een kanaal in verliest. Mooie lucht zal leeg, mooi alles zal wit. Mooie lucht zal gries, dat een kanaal verdwijnt. Mooie lucht zal gries. Een andere betrokkene bij dit vlakke land aan het Wad tijdens de opening, Bart Tromp. Al sinds ik als jongetje van 10, 11, 12 jaar, en voor zover ik me kan herinneren, altijd in de regen en met de wind tegen, vanaf Leeuwarden naar Oostmaarhorn fietste om de brak zand te halen, al sinds die tijd zette zich bij mij de overtuiging vast dat hier, Benoorden-Dokkum, het einde der wereld zich moest bevinden. Het einde der wereld is echter tegelijkertijd het begin ervan. Hier spelen de primaire elementen, zand, klei, water, hun eeuwige spel van groei en afbraak. Hier is het land geen land en de zee geen zee. Hier begint alles op het moment dat alles eindigt. Het zijn deze thema's die in de grote schilderijen van Irene verbeeld zijn op een wijze die volstrekt is aangepast aan het onderwerp. Maar als de zuidenwind waarover de schelde blaast en ik in storm
meer oer de velden raast. En als de vrouwen vleurig weer naar boeten komen, en als de meid dit roept, naar kaas en vaske blommen, als de zuidenwind waait, de wind vol zin en willen, dan kan het vlakke loon, mijn loon weer alles stille. Dat is mijn loon, mijn huiteloon. Dan scholden wij ze poep en zongen wij vol vuur en bed in de hand. Burgerij, mannen van jaar 0, vette burgerkliek, vette vieze varkensburgerij. Dan is zwijnenspul, al wie burger is een ouwe. De afdruk van een voet. Grafisch werk dus. Irene Verbeek gebruikt allerlei technieken. Heeft een pers tot haar beschikking waar ooit het illegale parool op werd gedrukt. Maar het gaat niet om die technieken. Het gaat om het uiteindelijke beeld. En met de notaris Spier bespreek ik daar de avondkrant. En Klaas siert dit eens wat uit Dante of Pier haal Casanova aan. En ik bleef de super arrogante. Ik haal nog steeds mijn eigen woorden aan. Maar gaan wij naar huis, meneer de brigadier, dan staan we weer bij die Sjaan uit Montferland. Een hele troep gespuis, dronken van al het bier. Dat zingt dan van. Ik wil protesteren tegen regels. Dat wel. Maar anders wil je zijn, dat klinkt zo pretentieus. Beslist niet. Ik denk dat ik heel gewoon ben daarin. Alleen dat weinig mensen de kans grijpen om... Ik kom op de aarde en dan zeg ik, klopt het wel? Maar gaan wij naar huis, meneer de brigadier, dan staan we weer bij die Sjaan uit Montferland. Het klopt in Oostmaarhorn. Daar staat het atelier waar Irene Verbeek lesgeeft. Daar staat het gele huis waar volgend jaar een museum zal komen, dat het werk van Irene Verbeek steeds zal laten zien. Oerka Museum gaat het heten. Waarom heette die tentoonstelling Oors? Omdat Irene Verbeek toch dat ze het nou eens wat oors dwars voerde. Dus ze wie op een oren manier maar haar kunst dwande als op dat moment had. Ja. Maar wie ik oors als oren kun, nee, iedereen had als zijn eigen stijl. Ja, iedereen had. Ik vond het wel mooi wat zij maken, maar ja, zij neemt het oors. Ja. En Oerka is dus echt zo'n wat vreemd begrip, maar zij hield haar gebouw. Ja. Maar een geweldige consternatie bij de Hulle en Bart Tromp die daar een Iepeningsverhaal had. En Douwe Heringa die dus zong met, denk ik, Adi Skeel aan de piano. Ja, klopt het. Ja. Dat is, en Douwe zong door echt mooi, hè? Die zong prachtig. Ja. Waarom zouden dat niet meer aan? Dat weet ik niet. Op een bepaald moment deed het maar stoppen. Ik had heel toevallig bij zijn laatste concert geweest, dus dat weer een orde bekeerd. Dat weer een orde weer. Ja. Nou, zong geweldig mooi. Hadden we nou even zien bij deze opening in de reportage van geweest in 1991. Dit uitbeeld wat wij in deze uitsturingen door van Gewest Friesland door we takken weer ontan. Dag.